Hoe ziet hij onze planeet? Ook mooi. Ja? Ja, ja, ook mooi. Dus ondanks alle toestanden die Ja. in de wereld, is hij een optimist? Hij is een hele grote optimist. Ja? Ja. Probeert altijd van iets negatiefs om te zetten in positiviteit. Oké. Is hij er? Nee, is er niet. Oké. Nee, hij zit op de kunstwerkplaats. Dus hij doet allemaal kunst maken. En En zoiets doet hij ook hier. Allemaal dat schilderen, kleine potjes en alles. Heeft hij allemaal heel veel geduld voor. nou is een van de dingen die je ook associeert met Hongarije, onder andere ook vioolmuziek. Ja. Ja, mijn man heeft ook viool gespeeld. Serieus? Ja. Was hij goed? Ja, later heeft hij het niet meer zo gedaan. Dus. En toen heeft mijn zoon de viool voor hem gekocht. Toen is hij nog een beetje begonnen. Maar het is toch niks meer geworden. Nee, Ik deed liever allemaal dingen maken. Zeg maar zoiets. En ja, alles wat... En dat? Ja, dat vond ik mooi bij klassieke passen. Ja. Ik kan hier wel iedere keer iets anders. Want ik heb beneden ook schilderij van mijn zoon. En dan... Nou, nu u het zegt, beneden lijkt wel een soort van atelier. Ja, dus meer een gezellige... Een gezelschapsruimte. Ja, als het zeg maar buiten heel warm is, dan is het daar heel erg lekker. Op die manier. Maar Dan dan wordt heb, het niet zo heet. maar dan heb je niet zo'n mooi uitzicht als hier. Ja, ik vind het ook wel mooi. Soms heb ik de auto aan de andere kant staan. Ik kijk toch wel een beetje zo op het weiland. Maar ik heb wel een mooi uitzicht hier, ja. Dat is Hongarije. Ja, nou dan hoor ik ook alweer bijna de vioolmuziek als ik Ja, als ik daar is naar ook zo. kijk. Daar houden we heel veel van vioolmuziek. Maar ook het staat daar, hè, ook de zigeunermuziek. Ja, maar het folklore, hè. Heel veel folklore. Hoe lang is uw man al weg uit Hongarije? 56, toen met de opstand. Dus kan je een beetje vergelijken met wat nu allemaal speelt. Ja. Toen kwamen ook de Russen daar, vielen daar binnen. Nou ja, er is op dit moment een meneer aan de macht in Hongarije die, ja, hoe noemt u hem? Orbán, Ja, nee, maar hoe noemt uw man hem? ook gewoon Orbán. Maar wat vindt uw man van hem? Hij is daar niet zo mee bezig. Niet. Nee, nu niet meer. Want in 1956 is hij toch, uw man, toch min of meer Ja, het toen was Kadar eraan, Kadar. En die heeft toch een beetje toentertijd gezorgd voor het Gulag-communisme, hè? Na 56. Dus eigenlijk was Hongarije wel van de Oostbloklanden toch wel het beste land. Ja. Dus die heeft dat, ja, en Hongaren zijn levensgenieters, zijn Burgondiërs. Legt u het nog even uit, want ik kan me voorstellen dat er mensen zijn die zeggen van Gulag-communisme. Wat betekent dat? Ja, communisme is altijd heel negatief. En er mag niks en kan niks. En bij hun was Gulag, omdat het Hongaars gerecht is, dat de mensen er goed van namen. Lekker wijn, lekker eten, dat kon daar. Dus het was een communistisch land, maar de mensen, Er het was niet volk... echt veel armoede. Ja. Mensen hadden veel zelf, deden ook veel zelf op het land. En deelden het ook met elkaar. Gaat uw man nog wel eens terug? Ja, nu niet meer, maar in het verleden wel, ja. Want ik kan me voorstellen dat hij daar nog familie heeft. Had, Ja. ja. Maar ik wil wel even beneden laten zien, maar dan, ik moet dadelijk ook weer weg. Maar dan Was me net een laten wij u omkleden. met rust, als u zo meteen weg moet. Maar we willen best nog even beneden kijken hoor, als dat mag. Ja, natuurlijk, als je Nu per we se echt wil, toch zijn. Als je toch per se wil. Ja, nee, alleen als u het ook wil. Als u het graag wil laten zien. Ja, dan doe dat maar de volgende keer. Ja. Oh, dat wordt dan nummertje 4. Wat mij nog wel interesseerde is de spreuk. Ja, Amor vincit omnia. Helpt dat is u me met even? alles. Sorry? Liefde overwint alles. En dat is echt zo, Ja? ja.
Maar waarom is die spreuk zo belangrijk voor u? Ja, dat is eigenlijk toen wij gingen trouwen, toen heeft dat ons eigenlijk ons hele huwelijk begeleid. En toen mijn ouders waren overleden, ik hou heel veel van mijn ouders, toen hebben we die spreuk ook bij hen op het graf laten zetten. Uw ouders hielden ook heel veel van elkaar? Heel veel, ja. En van al hun kinderen? Van allemaal, ja natuurlijk. Evenveel? Ja, echt evenveel. Goh. Ja. Nou ja, het staat hier nog eens. U gaat me toch niet vertellen dat... Dat wij dat zijn. Ja. En waarom hangt er een Nou, omdat ik het, er hangt gewoon... een voile Omdat ik het over? een beetje te vind. En Oh. vind ik zo, ja, dat vind ik mooi. Dit heeft ook een beetje bruidsachtigheid. En ja, er zit een beetje een gedachte achter. Mag ik zeggen, en ik bedoel dat met het grootst mogelijke Nee, dat hoeft respect, niet dat te uw man er vragen. echt Hongaars uitziet? Oh ja, mooi man hè? Ja, ja, absoluut. Maar wat Statig. bedoel je met Hongaars? Nou ja, wat je je een beetje voorstelt bij die regio. Ja, Hij heeft ook een bepaalde trots op zich. Hij is trots op zijn Absoluut. familie, op zijn vader, dat was ook zijn grote vriend. En later is hij trots op mij. volgens, En op- ja dat is ook... Ja, het is een trotse man, maar Ja. ook trots op zijn bruid. Mhm. En als ik... U zegt, ik lijk op mijn vader. Ja, dat donkere hè. Maar mag ik dat zeggen met heel veel respect? Dat u was ook een schatje. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Wat een prachtige foto. Nou, maar daar moet u toch ook heel trots op zijn. Ja, Als dat dat ben hier ik zo ook. prominent aanwezig is. Ja. Ja. Bent u 50 jaar getrouwd? Nee. Sst. Niet? Nee. Nee? Wel. Ja. Nou, dan overwint liefde veel. Ja, heel veel. Ja. En u bent nog altijd samen. Ja, gelukkig wel. Gelukkig wel. Ik zal even beneden laten zien. Mooi hoor. Oh, prachtige foto. Ja, we kunnen hier beneden gaan. Kunnen ook, Zou dit de kortste weg zijn? Ja, dat is de Ja, hè? kortste weg, denk ik. En de meest droge Ik weg. heb beneden op sloten. Wat leuk. Ja? Dat heeft u zeker bedacht met die pallets. Ja, dat heb ik al bedacht. Ja, en toch is het uitzicht hier ook mooi. Ja, dat is ook Ook mooi, al hè? staat er een auto voor. Ja, maar normaal heb ik die daar achter staan en dan... ik heb Maar- het nou met de hitte gedaan, een beetje afgedekt. Hier zit u veel. Ja, ik heb niet veel tijd om te zitten. Dus ik ben niet zo'n zitmens. U zei u vorige keer ook van, ja, ik heb niet veel tijd, want ik moet weg. En u moet nu eigenlijk ja, ook dat weer zal ik weg straks even zeggen. als de camera uitstaat. Ja. Want u moet niet zeggen wat u niet... Nee, Kwijt dat- wil? Nee, dat wil ik ook niet. En hier heb ik dan... Ja, dat noem ik Hongaarse kamer. De Hongaarse kamer. Ja, dat is nog niet helemaal zo. Oh, had het eerst wat helemaal. leuk. Oh, wat enig. En hoe noemt u dat dan? Ja, dat is een soort kruipruimte, maar daar staat alle kunst van mijn zoon. Ja, ik heb de lamp, moet ik bovenaan maken. Maar... Het is net alsof we god weet waar staan, hè? Mhm. In een... Geweldig. En nu u had het aan het begin over de typische Hongaarse... Wijn. Ja, de Toekajer. ja, Toekajer is en de echt- borrel, dat was de Palinka. Palinka. Ja, die heb ik nou niet meer hier. Maar ik wil jullie best wel iets aanbieden. Hè?
Of Maar- doe je het de volgende keer? De volgende keer. Ja? Want u heeft ons al veel gegeven. Oh ja? Ja. Oh, dat is mooi om te Mooie horen. verhalen. Onder andere over de liefde. Ja, dat is heel belangrijk in mijn leven geweest, altijd. Ik denk, zonder liefde is niks. Er zou best wel wat meer liefde in de wereld Ja, zijn. vind ik wel, ja. Ja. Ja, dat is heel erg jammer. Dat mensen dat niet zo bij stilstaan. Ze voelen wel liefde, maar het zit al een beetje weggedrukt. Mhm. Het lijkt zo alsof al het andere belangrijker is in het leven. En de basis is toch liefde. Ik ben zo blij dat we nog een keer terug zijn gekomen. Ja? Na de volgende Oh, keer. fijn. Ja. Ja. Ontzettend bedankt. Ja, jullie ook.